Ik zit een beetje aan de andere kant, want ik ben wel gewend en gewoon om heel veel vragen te beantwoorden, maar nu moet ik ze gaan stellen. Dus dat is voor mij niet evident, maar ik ga toch proberen het beste van te maken nu. Dames en heren, van harte welkom. Ik ga ineens ook met de deur in huis vallen, maar ik dacht dat we eerst ook nog wel een filmpje moesten zien. We hebben zo vieles geschafft, we schaffen dat. We schaffen dat en wo ons etwas im Wege steht, muss es überwunden werden. Muss daran gearbeitet werden und der Bund wird alles in seiner Macht Stehende tun, zusammen mit den Ländern, zusammen mit den Kommunen, genau das durchzusetzen. Wir haben dann die europäische Dimension. Op 31 augustus 2015 zette de Duitse bondskanselier Angela Merkel de Europese buitendeuren wagenwijd open. Tussen 2015 en 2017 vroegen liefst 3,5 miljoen mensen asiel aan in Europa. Duizenden migranten trokken weg uit Afrika en Azië op zoek naar een beter leven. Migratie heeft een enorme impact op onze samenleving en op onze economie. Dus het is van het grootste belang dat onze eigen democratie, onze eigen kiezers, daarmee kunnen over beslissen. Internationale samenwerking in de migratiecrisis is wenselijk. Natuurlijk moeten wij dingen samen doen. Natuurlijk moeten wij samen onze grenzen bewaken, moeten wij samen zorgen voor meer vrijheid. Maar dat betekent niet dat wij alle touwtjes uit handen moeten geven. Onze soevereiniteit geven we niet uit handen. Dat is een kwestie van principe. Daarom hebben wij destijds ook nee gezegd tegen dat beruchte VN-migratiepact, het zogenaamde Marrakesh-pact. De N-VA verzet zich tegen de sluipende uitholling van ons migratiebeleid. Ons Huis van de Democratie staat in Brussel. Niet in Marrakesh of New York. Wij vinden dat onze wetten gemaakt moeten worden in ons parlement. En dat het niet de taak is van wereldvreemde rechters om aan politiek te doen. Dus waar trekken we de grens? Oké, ik ga direct starten met mijn eerste vraag. We weten dat migratie eigenlijk echt wel per definitie een internationaal vraagstuk is, maar er lijkt de laatste tijd dat toch nog wel wat sleet te zijn gekomen op alle internationale afspraken. Ik geef een voorbeeld. Het kan nooit de bedoeling geweest zijn van de Conventie van Genève om eigenlijk een permanent migratiekanaal te creëren voor erkende vluchtelingen. Maar dat is wel wat de dag van vandaag gebeurd is. Ik heb eigenlijk een heel fundamentele vraag. Ik kijk dan in eerste plaats naar u, meneer Gelin. Wat is eigenlijk de betekenis van internationale bescherming in de 21e eeuw? En wat is eigenlijk het fundamenteel onderscheid met die vluchtelingen die louter omwille van zuiver economische redenen naar Europa komen? Was het een duidelijke vraag? Dank je. We hebben daar straks mevrouw Merkel gezien met een dramatisch moment van 2015. Dat was een erg moment, maar het is niet begonnen in 2015. Wij op Buitenlandse Zaken, wij vochten al 20 jaar een achterhoede gevecht tegen de regering en tegen de maatregelen van gezinshereniging, van snel Belgwet, van valse huwelijken enzovoort enzovoort. Nu, de wereld is een hard theater. Vervolging, dat is van alle tijden en van alle plekken. Het is het massale dat nu een geweldig probleem begint te vormen. Asiel, dames en heren, dat is een zeer edel concept dat eeuwen nodig gehad heeft om te evolueren tot wat het geworden is. Wat de Hollanders gedaan hebben in de Eerste Wereldoorlog voor de Belgen. Wat een aantal landen dikwijls tegen hun goesting gedaan hebben voor de Joden en vooral veel individuen. Wat Duitsland in 1945 in zijn grondwet heeft ingeschreven, vervolgden genieten asiel. En wat we na de oorlog deden in West-Europa voor de dissidenten uit Oost-Europa, dat is het concept van asiel. En dat asielconcept is kapot. Dat is kapot. Er is een projectie van christelijke naastenliefde. Er is het idee van socialistische rechtvaardigheid. Zelfs de liberalen vinden deugden in het universalisme. Dat is een vorm van ontwikkelingssamenwerking geworden. Ondersteund door ideologische rechters, activistische ambtenaren, zeer gevaarlijk ras, activistische ambtenaren.
Dat maakt dat we volledig opnieuw moeten terugkijken naar het klassiek concept van het volkenrecht, het asielconcept. En het asielconcept moet iets nationaal zijn. Wij beslissen zelf, soeverein, welke vreemdeling bij ons in België mag komen wonen. En daar moeten we terug naartoe. Het andere probleem, immigratie, dat moeten we samen oplossen. Dat moeten we samen onder andere binnen de Europese Unie oplossen. Er is geen uitweg, er is geen andere weg dan het samen te doen. Maar aangezien de powers that be, de instellingen die nu de wet uitmaken, nog altijd geanimeerd zijn door de open grenzenpolitiek, vraagt het het opbouwen van een heel moeilijke consensus. Het moeilijk opbouwen van een consensus. En ik zou zeggen, we moeten samenwerken met de andere landen, maar we moeten de instellingen, de supranationale instellingen en de staten die nog altijd in het open grenzenconcept blijven, tonen dat we ook nationale maatregelen nemen. Dus een soort drukmiddel. Ik heb nog 3 uur, geloof ik. Nee. Ik ben eigenlijk, wat u net gezegd heeft, leidt mij eigenlijk perfect naar de tweede vraag. U zegt zelf ook van migratie is een internationale uitdaging. Ik denk dat we het daar allemaal over eens zijn. Dat we moeten samenwerken en dat samenwerken eigenlijk ook de enige mogelijkheid is om dat probleem te kunnen oplossen. Maar dat we natuurlijk wel hebben gezien dat sommige afspraken aanvankelijk niet bindend zouden beschouwd worden, om het Marrakesh-pact niet bij naam te noemen, maar nu wel bindend blijken te zijn. En dan kijk ik eigenlijk in eerste instantie naar meneer Van de Beek. Hoe kunnen we eigenlijk samenwerken met andere landen om het vraagstuk van asiel en migratie, want het is wel iets dat je ook op internationaal vlak moet kunnen proberen op te lossen. Maar hoe kunnen we op een manier samenwerken zonder dat onze nationale parlementen per definitie volledig buitenspel worden gezet? Nou, ik denk dat het probleem is. Dat in het filmpje werd gezegd dat ik denk dat België bedoeld werd soeverein zou moeten zijn. Maar dat is in feite al lang niet meer het geval. Dat geldt ook voor Nederland. Mm-hmm. En dat geldt voor alle westerse landen. Het migratierecht is overgedragen aan het internationaal recht en allerlei verdragen en zo. Dus voordat we kunnen gaan samenwerken, moeten we, denk ik, als de landen zouden gaan samenwerken, zouden ze eerst die soevereiniteit terug moeten nemen. En dan kun je uiteraard prima samenwerken. Maar in de huidige constellatie ligt de macht eigenlijk niet meer bij de parlementen. Er is eigenlijk geen echte democratische controle meer over migratie. Of het nou gaat om het vrije verkeer van personen binnen de Europese Unie. Mm-hmm. Of asielmigratie. Dus ik denk dat we. Nou, en ook gezinsmigratie voor een belangrijk deel. Dus ik denk dat de eerste stap zou moeten zijn voordat je kunt gaan samenwerken is. En ik ben daar vrij radicaal in. Ik vind bijvoorbeeld dat het huidige VN-vluchtelingenverdrag opgezegd zou moeten worden. En moeten vervangen worden door iets anders, waar het meer lokaal geregeld is. Dus per wereldregio, zeg maar. Mm-hmm. En dat we ook. Het vrije verkeer van personen in Europa is natuurlijk fantastisch, maar dat het wel meer gereguleerd zou moeten worden, bijvoorbeeld met arbeidsvergunningen, om knelpunten op de arbeidsmarkt op te lossen. Dus ik denk de eerste stap toch voor samenwerken is het terugnemen van die soevereiniteit. En te zorgen dat migratie weer onder democratische controle komt. Want het is nu, de burger heeft er eigenlijk heel weinig over te zeggen. Dus eigenlijk zou de ideale situatie is dat politieke partijen verschillende voorstellen hebben over migratie. En dat de mensen kunnen stemmen. En als ze het belangrijk genoeg vinden, stemmen ze op een partij die voor open grenzen is of voor gereguleerd of whatever. Maakt mij niet uit. Maar dat het weer onder de soevereiniteit van de verschillende staten komt. Maar u stelt een aantal voorwaarden die ik perfect kan volgen. Maar u sluit internationale samenwerking niet per definitie uit. Nee, zeker niet. Het lijkt me logisch bijvoorbeeld als je de zuidgrens van Europa, als je dat zou, de grensbewaking zou willen verzorgen, dat je dan met Frontex en allerlei landen en die 15.000 plus mensen gaat samen dat die grens gaat bewaken en een geloofwaardig beleid zou neerzetten. Bijvoorbeeld een beleid waarin terugsturen veel belangrijker wordt van illegale migrant. Dus dan zou je zeker moeten samenwerken. Maar voor die samenwerking eerst het terugnemen van de soevereiniteit. Want het alternatief is overdragen van meer soevereiniteit naar Brussel. En ik denk dat daar geen. Brussel heeft te weinig. Nou, ik bedoel Brussel, niet de stad Brussel, maar de Europese Unie. Maar de Europese Unie heeft daarvoor natuurlijk te weinig legitimiteit, denk ik, bij de Europese kiezers. Dus dat is geen begaanbare weg, denk ik. Oké.
Dank u voor uw antwoord. En dat sluit naadloos weer al aan bij mijn volgende vraag. Dus dat loopt hier goed. Het uitbouwen van een sterke grenzenbeleid is natuurlijk ook wel essentieel en onontbeerlijk om migratie onder controle te krijgen. Maar daarmee zijn natuurlijk de oorzaken van de illegale migratie nog niet van de baan. En dan kijk ik naar u, meneer Klikke. Hoe ziet u dit en wat zijn eigenlijk de meest fundamentele oorzaken van de illegale migratie? En hoe kunnen we die eigenlijk beter aanpakken? Ja. Wacht, je hebt een microfoon. Sorry. Ja, het is natuurlijk iets wat wij sterk onderschat hebben en onderschatten. Wij moeten rekening mee houden dat in Afrika bijvoorbeeld, waar de bevolking op de domeinik 1,3 miljard is, dat ze tegen 2100 4,3 miljard zal zijn. De bevolking in Afrika verdubbelt op dit ogenblik op 26 jaar. In de Arabische wereld, dus Noord-Afrika, nabij Oosten, is er een verdubbeling tegen 36 jaar. Dus wij gaan vanuit die gebieden duidelijk een sterke druk blijven krijgen, omdat de ontwikkeling daar niet gelijke voet kan houden met de demografische inertie. En een van de belangrijke opdrachten die Europa heeft, is eigenlijk om te helpen dat die ontwikkelingslanden inderdaad sneller ontwikkelen, sneller een niveau bereiken dat zij willen bereiken. Want uit intergouvernementele vergaderingen in UNO-verband blijkt dat alle ontwikkelingslanden zo snel mogelijk het welvaarts- en welzijnspeil van Europa en Amerika wil bereiken. U zegt eigenlijk van we zouden eigenlijk beter internationaal, Europees of op welk niveau dan ook, de problemen daar aanpakken, opdat de mensen dan ook veel minder naar Europa zouden komen. Dat is eigenlijk min of meer wat u zegt. Dat is dus zeker een heel belangrijk beleidsdoeleinde. Ik ga niet herhalen wat collega Elian daar straks heeft gezegd. Het is absoluut juist dat je onze grenzen moet bewaken en dat je niet een onbeperkte immigratie kunt krijgen. Je moet dat inderdaad controleren, je moet dat beheersen. Maar je moet inderdaad proberen naar de aanpak van de diepere oorzaken van economische migranten eigenlijk. Ja. Mag ik een kleine aanvulling doen? Het is wel zo dat als de welvaart toeneemt, dat emigratie in eerste instantie ook toeneemt. Er zit een soort plafond. Ja. En als de mensen welvarend genoeg zijn, dan stagneert de emigratie ook weer. Maar aanvankelijk zal, als het beter gaat, bijvoorbeeld in Sub-Sahara-Afrika of Midden-Oosten, zal de neiging tot emigreren eerder toenemen dan afnemen. Ja. Meneer Elgar, dus ik zie dat u ook graag... Ja, ik krijg een beetje schrik als men spreekt over het aanpakken van de grondoorzaken, want ik denk dat dat eigenlijk niet goed gaat lukken. Zowel voor asiel als voor illegale migratie, wat asiel betreft, zou dat betekenen dat we de instabiliteit in het Midden-Oosten en Noord-Afrika aankunnen. Ja, dat kan Europa niet. Op dit ogenblik is Trump bezig met het Iraanse regime te ondergraven. Als dat regime valt, ja, die mensen komen naar hier. Die gaan niet de Hudson opvaren naar Manhattan. Hè. Die komen in Europa aan. En wat hebben wij voor drukkingskracht op Trump op dit ogenblik? Hè? Dat zou veel grotere defensieuitgaven veronderstellen. Hè? En dat zou een Europese defensie veronderstellen. Ook als we kijken naar illegale migratie, ik ben volledig akkoord. De demografische druk in Afrika is enorm. En die gaat niet snel afnemen. Demografie is een heel, heel trage tanker. Dus ik zou zeggen, de eerste opdracht van het beleid in Europa is het beschermen van de Europese grenzen. Wij kunnen onze bevolking niet de slachtoffer laten worden van onverantwoord leiderschap in het Midden-Oosten en in Afrika. Dus daar zit onze opdracht. Oké, dank u wel. Ik denk dat we toegekomen zijn aan een publieksvraag. Ik weet wel niet juist waar dat de persoon in kwestie... daar. Hartelijk dank voor deze interessante discussie. Mijn naam is Annabel Tavernier en ik heb volgende vraag voor het panel. De beelden die we ons allemaal herinneren van de boten op zee, volgesteld met mensen in erbarmelijke toestanden, vind ik persoonlijk erg schrijnend. Maar tegelijkertijd vind ik het onrechtvaardig dat alleen wie de boot neemt, de regels niet volgt en vooral dat alleen
wie voldoende geld op tafel legt, de trip naar Europa kan maken. De zwaksten blijven achter. In deze context heb ik dus de concrete vraag van hoe komen we tot een asielbeleid dat de zwakste hulp biedt en mensensmokkelaars tegenhoudt. Dank u wel. Oké, die vraag was zeer duidelijk, denk ik. Wie voelt zich geroepen om als eerste te antwoorden? Meneer Gelijk? Mag ik daar een concreet voorbeeld van geven? In 2015 waren we... Theo Franken was met zijn operatie Aleppo Christenen bezig. We waren dat aan het voorbereiden. In de Middellandse Zee werden er toen veel verdrinkingen vastgesteld. Er was heel veel druk van de Groenen en van de Socialisten om humanitaire visa uit te reiken. En Theo Franken was daar al mee bezig. Humanitaire visa was toen het middel om het handwerk van de smokkelaars af te nemen. En nu, 4 jaar later, wordt hem dat verweten. Dat is het drama. Dat is de prijs die je betaalt voor die operatie. Ik had, het was dus een zeer goede vraag, Annabel. Ik had ook begrepen dat meneer Elgar dus nog... Ja, want ik vind dat een heel belangrijke vraag. Eigenlijk zou het asielbeleid daarover moeten gaan. Precies een goed antwoord kunnen geven op die vraag. En, niet iedereen wil dat, want een aantal wil een asielbeleid duidelijk gebruiken voor open grenzenbeleid. Maar ik denk de eerste linie van verdediging is toch heel duidelijk opvang in de regio. Dat zou moeten. Het boek Theo Franke en Joren Vermeers zeggen dat ook. Geven dat cijfer dat Duitsland 2015-2016 40 miljard heeft uitgegeven aan het verwerken van asielaanvragen en de opvang van vluchtelingen. Hun cijfer is iets hoger. Ik gebruik het cijfer van het ministerie van Financiën van Duitsland. 40 miljard. Daarmee hebben ze ongeveer 1 miljoen vluchtelingen opgevangen. Jordanië, op hetzelfde moment, vangt 1,5 miljoen vluchtelingen op. En het bruto nationaal product van Jordanië is 38 miljard euro. Dus het maakt nogal duidelijk dat we met het geld dat wij in Europa uitgeven aan het verwerken van asielaanvragen en het opvangen van vluchtelingen veel meer voor veel meer mensen kunnen doen in de regio. Dat betekent niet dat we dan daarna niet kunnen hervestigen. En dat is een antwoord op mevrouw. Dan kunnen we precies behartenswaardige, zwakke gevallen naar hier halen. Wij zijn veel beter geoutileerd om met zieke en oudere en zwangere vrouwen om te gaan dan die landen. Maar dat betekent natuurlijk ook dat we bereid zijn om dat geld effectief aan die landen te geven. En samen met hen na te gaan hoe we dat kunnen gebruiken. Bijvoorbeeld wat Paul Collier voorstelt. Van hoe kunnen we economische ontwikkeling daarmee bevorderen. De werkstelling daarmee bevorderen enzovoort. En een heel eenvoudig gegeven is ook. Hadden wij in 2012 en 2013 voldoende geld aan die landen gegeven. Aan Jordanië, Libanon en Turkije. Dan hadden wij geen vluchtelingencrisis gehad in 2015. Mm-hmm. Dus. En met we, dat gaat breder dan alleen België, neem ik aan. Ja, ja, dat gaat natuurlijk. Het is Europa. Nou, ja, ik geef het cijfer van Duitsland. Dus voor Europa kunnen we dat nog vermenigvuldigen. Het totaal dat in 2015, 16 en 17 is uitgegeven daaraan. En misschien nog heel kort. Want Annabel had ook het over de mensensmokkelaars. Hoe we die eigenlijk buiten het veld zouden kunnen zetten. Dat is wat anders. Ik weet dat dat een heel moeilijke vraag is. Maar... Ik denk dat dat ook een belangrijke lijn is in de verdediging van onze grenzen. En mensensmokkelaars aanpakken, dat wordt ook gedaan. Ik denk dat we dat niet effectief kunnen doen als we ook de gebruikers van mensensmokkelaars niet strafbaar stellen. Die drenkelingen, het is heel mooi dat er een zeerecht is dat zegt we redden iemand die in zee ligt te verdrinken. Maar ik denk niet dat iemand ooit dat bedacht heeft met de bedoeling... dat mensen zouden betalen om drenkeling te worden. Dat is de situatie vandaag. Dus we zouden dat... Die mensen moeten gecriminaliseerd worden. Mm-hmm. Ook nu nog niet buiten beschouwing gelaten, nog de piraterij die we nu meemaken. Maar zelfs gewoon het gebruik van mensensmokkel om vrijwilliger duizenden euro's betalen om drenkeling te worden. Daarvoor is niet het zeerecht bedacht, denk ik. Oké, dank u wel. We gaan over naar het tweede gedeelte en dan starten we normaal gezien met een tweede filmpje. Minder dan een kwart van de migratie naar ons land is gericht op werk of studie.
Velen komen naar Vlaanderen als vluchteling of in het kader van gezinshereniging. Die passieve migratie zet onze sociale zekerheid en onze samenleving onder druk. We moedigen werkgevers aan om erkend vluchtelingen op te leiden en aan te nemen. Zo leveren ze hun positieve bijdrage en kunnen ze volledig deelnemen aan onze samenleving. Vlaanderen heeft nood aan actieve migratie, gericht op werk en kennis. Bij een tekort op de arbeidsmarkt moeten werkgevers specifieke profielen kunnen aantrekken. Door actief migranten te selecteren die snel kunnen bijdragen aan onze sociale zekerheid, in plaats van er afhankelijk van te zijn, versterken we niet alleen onze samenleving, maar versterken we ook het draagvlak voor migratie bij de Vlamingen. Met studenten en hoogopgeleiden versterken we onze samenleving, maar ook op sociaal en cultureel vlak moet er een match zijn. Want integratie werkt natuurlijk alleen maar als de ontvangende samenleving die mensen echt kan gaan absorberen. Anderzijds denk ik ook dat we moeten durven zeggen dat mensen die naar hier komen en al onze waarden en normen verwerpen, maar anderzijds wel blij zijn met ons sociaal stelsel, dat zijn zaken die we denk ik niet kunnen accepteren. Kiezen voor actieve migratie is niet alleen kiezen voor sociale en economische meerwaarde voor Vlaanderen, het is ook kiezen voor integratie en inburgering. De reden waarom ik bijna 15 jaar geleden voor N-VA heb gekozen, is het verhaal van rechten en plichten. Ik zag toen heel veel partijen die zich enkel focusten op de rechten van nieuwkomers, snel Belgwet, massale regularisatie. En dan was er één partij die zei, ja, maar nieuwkomers hebben ook plichten. En dat is vandaag nog steeds zo. Hoe kan migratie Vlaanderen versterken? Ja, was een duidelijk filmpje, denk ik, maar we moeten toch kunnen vaststellen, maar je mag me natuurlijk altijd tegenspreken, dat is de bedoeling van een panelgesprek, dat de huidige migratie toch wel een zeer grote druk zet, zowel op onze samenleving, maar ook op ons systeem van sociale zekerheid. En meneer Van de Beek, u hebt daar een onderzoek naar verricht, naar de budgettaire impact van de migratie. Kunt u daar misschien iets meer over vertellen? En wat houdt die impact dan juist in? Jazeker, maar met microfoon. Ben ik te verstaan? Ja. Oké, ik heb in het verleden onderzoek gedaan. Ik ben nu bezig met een heel groot onderzoek wat ik nog moet afronden. Dat is onderzoek op basis van alle data van alle Nederlanders. Dus dat wordt heel gedetailleerd. Maar dat ben ik nog aan het afronden. Maar ik kan in grote lijnen wel vertellen wat de effecten zijn. Maar ik vertel het voor Nederland, maar het zal voor België niet veel anders zijn. Wij hebben in Nederland een enorme herverdelingsmachine. Waar het op neerkomt is dat mensen aan het begin van hun leven en aan het eind van hun leven geld ontvangen uit collectieve middelen. En in het tussendeel van hun leven, het werkzame deel, zeg maar, geld bijdragen. Mm-hmm. Dus het is intergenerationele overdracht. Wat ook heel belangrijk is, is dat er heel veel geld gaat van hoger opgeleide naar lager opgeleide. Naarmate mensen hoger zijn opgeleid, verdienen ze meer, zijn ze minder vaak werkloos, et cetera, hebben ze minder uitkeringen, leven ze ook langer en gezonder. En betalen ze veel meer belasting. Dat is bij ons eigenlijk net hetzelfde, herverdelingen. Ja, precies. En dat geldt dan misschien een beetje te ver, maar... Maar lager opgeleiden ontvangen heel veel. Mm-hmm. Dus als je kijkt naar een nuljarige die in Nederland wordt geboren op dit moment, die ontvangt over de rest van zijn leven zo'n 40.000 tot 50.000 euro. Nou, gaan we naar migratie toe. Wat betekent dat voor migratie? Als mensen binnenkomen en zij presteren ongeveer zoals een gemiddelde Nederlander, en dan spaar je de kosten voor opleiding uit. Mm-hmm. Maar als een gemiddelde Nederlander bij geboorte al 40.000 tot 50.000 ontvangt uit de collectieve middelen, dan begrijp je dat er hooguit een klein plusje overblijft als mensen gemiddeld presteren. Als je de tweede generatie erbij rekent, dan kom je dus snel in de kosten. Als je dan kijkt naar de migratie die daadwerkelijk plaatsvindt, dan heb je inderdaad wat in het filmpje ook gezegd werd, arbeidsmigratie, dat is dan het meest positief. Studiemigratie zit daar iets onder. Dan komt er een tijdje niks. Dan komt gezinsmigratie. Gezinsmigratie is gewoon in de regel niet positief vanwege een lage productiviteit. En dan komt er een hele tijd niets en dan komt asielmigratie. Asielmigratie is echt, als het gaat over de kosten en baten van migratie, is veruit de meest negatieve vorm van migratie die er is. Het is gewoon een enorme uitkeringsafhankelijkheid en weinig mensen werken. En de mensen die werken, die verdienen vaak niet zoveel. Dus eigenlijk, het is eigenlijk een heel simpel rekensommetje. Dus als je nou kijkt naar migratie, dan is de slotsom is eigenlijk, je zou heel selectief moeten zijn en dan primair selectief moeten zijn
op opleidingsniveau. Je zou vooral hoger opgeleide mensen moeten toelaten als je budgetair positieve uitkomsten wil. En wat ook heel belangrijk is, is dat je asiel echt de meest negatieve vorm van migratie is, als je budgetair kijkt, die je kunt bedenken. Dat is echt veel slechter dan de andere vormen. Dat blijkt ook wel uit internationaal onderzoek, maar dat is ook wat ik zelf bevestigd zie. Dus op een of andere manier is dat een hele ongunstige manier van migratie. Ik ga misschien een open vraag stellen, dus jullie mogen kiezen of als je er wilt op antwoorden of niet. Maar in ieder geval, ik had ook gevraagd naar de impact op de sociale zekerheid. En u hebt een heel duidelijk antwoord gegeven over de budgettaire impact en dergelijke meer. Maar wat is jullie mening eigenlijk concreet over de nieuwkomers die naar Vlaanderen komen of naar België of naar Nederland? We kunnen dat wel vergelijken, die situaties. Of dat die vanaf dag één moeten aanspraak maken op alle sociale voordelen die er zijn? Ik weet dat meneer Gelin. Twee zinnetjes. Ik heb twee Koreaanse kinderen die ik in 1976 geadopteerd heb. Ja? Die werden Belg na 2 jaar. En gedurende die 2 jaar was er geen sociale zekerheid. Dat was de situatie toen. En dat vonden wij toen normaal. Is er nog iemand? Wilt u nog, meneer Van Beek? In Nederland is in het verleden, in 1994, is wel eens een verkenning geweest of je zeg maar mensen geleidelijk aan toegang zou kunnen geven tot de sociale zekerheid. Mm-hmm. Maar het nadeel daarvan is, denk ik, dat je toch heel snel in de situatie terechtkomt dat je twee soorten burgers hebt. En daarom denk ik dat selectiviteit van migratie te verkiezen is, mm-hmm, boven een systeem waarbij je migranten jarenlang buiten de verzorgingsstaat houdt. Mm-hmm. We hebben het hier al verschillende keren gehoord. Het profiel van de nieuwkomer is natuurlijk ook heel belangrijk, hè? Want laten we een kat noemen. Een lagere geschoolde nieuwkomer heeft natuurlijk ook al een veel slechtere startpositie op de arbeidsmarkt. Dan kijk ik in eerste instantie naar u, meneer Elgar. Dus welke les moeten we hier eigenlijk concreet uittrekken? En kunnen we eigenlijk tot een migratiebeleid komen dat onze economie ook wel degelijk versterkt? En zijn er bepaalde landen waar we een voorbeeld aan zouden kunnen nemen? Maar ik denk, als men die literatuur bekijkt over de gevolgen van migratie, dan vallen twee dingen op. Eén, zo heel veel solide kennis is er nog niet. Dus het voorstel om de Nationale Bank te vragen van een grondige studie te doen, leek mij een goed voorstel. Maar als men de beschikbare kennis bekijkt, heb ik de indruk dat men twee grote scenario's of modellen kan onderscheiden. Als reguliere migratie, het gaat over reguliere migratie dan, als die van die aard is dat het vooral arbeidsmigratie is, dat men aan de mensen die migreren ook voorwaarden stelt wat betreft competentie, diploma, maar misschien ook wel integreerbaarheid in de samenleving, iets wat verder gaat. Wanneer er een strakke, strenge gezinshereniging is, met beperkte mogelijkheden van gezinshereniging, wanneer die mensen terechtkomen in een eerder zwakke verzorgingsstaat, flexibele arbeidsmarkt, lage arbeidsbescherming, dan zijn de economische gevolgen meestal positief. En de budgettaire gevolgen. En zijn de sociale en politieke gevolgen minder negatief. Ja, als mensen komen buiten, voornamelijk bijvoorbeeld gezinshereniging, in een ruim stelsel van gezinshereniging, mm-hmm, en in een sterke verzorgingsstaat met een weinig flexibele arbeidsmarkt, dan zijn de gevolgen economisch en budgettair meestal negatief. En zijn ook de sociale en politieke gevolgen negatiever dan in andere gevallen. Dus dat vind ik eigenlijk een leidraad om een beleid op te steunen. En ik ben akkoord, het uitsluiten van rechten is gevaarlijk voor de eigen burgers, is gevaarlijk voor de gewone burgers. Dat is iets waar men heel voorzichtig moet mee omspringen. Sommige landen doen dat. Maar ik denk vooral dat we moeten inzetten op arbeidsmigratie, dus de mogelijkheden van gezinsmigratie beperken. Die zijn te ruim in België. En dan is er het heel moeilijke probleem. Vandaar dat degene die zegt dat er een spanning is tussen reguliere migratie zelfs en sociale zekerheid, dat is juist. Die spanning is er. Mm-hmm. Iemand die beoordeelt of iemand als reguliere migrant binnenkomt, zou zich ook de vraag moeten stellen, niet alleen kan deze persoon integreren, maar die zou zich ook de vraag moeten stellen, wat gaan de kleinkinderen van deze persoon doen in onze samenleving? Want wij hebben geen arbeidsmigranten die we kunnen terugsturen. Dat werkt niet in ons systeem. Dus het gaat over de kleinkinderen als iemand zich aandient. Ja, en dan denk ik dat we moeten nagaan, hoe integreerbaar zijn die mensen? Wat zijn de kansen dat we die echt kunnen opvangen? Daar gaat het bij migratie om. En de moeilijke vraag dan ook,
wat doen we met onze arbeidsmarkt? Degenen die zeggen, ja, je kunt niet al te hoge minimumlonen hebben en je moet de arbeidsmarkt flexibiliseren. Wilt je die kinderen en kleinkinderen een kans geven? En dat is een harde. Hè? Dat verklaart waarom dat in de jaren 80 van de vorige eeuw de betogingen tegen migratie in Frankrijk georganiseerd werden en geleid werden door Georges Marchais. Dat was de communistenleider. Hij had wel door wat het betekende voor de rechten die zij verdedigden. Maar het is wel zo dat we, als we het profiel van de nieuwkomer bekijken die naar Vlaanderen komen, ongeveer 46-47% is daar laag geschoold van. Dat betekent ofwel een diploma kleuter, ofwel eventueel nog een aantal jaren in basisonderwijs. En wij moeten er wel mee aan de slag. En in Vlaanderen doen we dat ook, maar dat is natuurlijk ook, en u hebt dat ook wel gezegd toen u antwoordt, een zeer grote uitdaging. En het profiel van de nieuwkomer, ik heb gezegd van... Het is bepalend voor hoe dat je ermee aan de slag. En niet elke nieuwkomer is natuurlijk hetzelfde. Dus je moet ook op maat werken, doen we ook, maar vraagt natuurlijk ook heel veel inspanningen aan de maatschappij. Ja, ik denk dat dat een niet haalbare inspanning is. Dat is te groot. Ja. Dus ik denk dat we diploma-vereisten moeten inlassen. Dat we moeten nagaan hoe goed mensen kunnen geïntegreerd worden in deze samenleving. Gaan ze inpassen in deze samenleving. Komen ze binnen nog op. Ja, en dat we de gezinshereniging moeten beperken, want u zegt ze zijn laag geschoold, maar ik denk dat ongeveer de helft van onze reguliere migratie gezinshereniging is. Ja, dat is natuurlijk de meest moeilijke om te integreren. Maar wat gezinshereniging betreft, nou, dan loop ik misschien een beetje vooruit op de speech van Theo, dat weet ik niet. Maar hebben we wel een voorstel dat iemand die in het kader van gezinshereniging, dus bijvoorbeeld een Marokkaanse man die hier geboren en getogen is in Vlaanderen, die een bruid wil laten overkomen uit Marokko in het kader van gezinshereniging, dat die dame in kwestie daar in het land van herkomst op een ambassade of een consulaat ook een cursus zal moeten volgen. Enerzijds zal zij zich wegwijs moeten maken in hoe dat Vlaanderen georganiseerd is. Bijvoorbeeld, wij hebben leerplicht vanaf 6 jaar, nu binnenkort misschien vanaf 5 jaar. Hoe wordt ons openbaar vervoer georganiseerd? Wat zijn onze fundamentele normen en waarden? En tegelijkertijd ook wel een basiskennis van het Nederlands. Als de dame in kwestie daar niet in slaagt, zal ze niet kunnen overkomen naar Vlaanderen. Ja, dat bestaat in Nederland. Ja, dat bestaat in Nederland, dus, absoluut. Ja. Dus daarvan kan geleerd worden. Van dat, we kunnen af en toe wel iets leren van onze buren, ja. Dat klopt. Ik denk dat het weer tijd is voor een volgende publieksvraag. Ah, daar zie ik een jonge dame. Hallo, ik ben Magali Knapen en ik wil u alvast bedanken voor deze interessante invalshoeken. Nu, het gaat goed met onze Vlaamse economie. Er zijn heel veel vacatures open. Nu, ik vroeg mij af... Ons partijstandpunt is dat we meer moeten inzetten op een actieve economische migratie. Maar er zijn ook oude, maar ook nieuwe Vlamingen die momenteel werkloos zijn. Is het ook niet belangrijk dat we hen naar werk gaan leiden en gaan stimuleren om actieve participatie van de arbeidsmarkt te doen? Maar of zien jullie, kunnen we die twee vormen van arbeid en migratie combineren? Dus zowel actief inzetten op economische migratie, maar ook de nieuwe Vlamingen naar werk leiden. Ja, meneer Elgar, dus ik zag u de hele tijd knikken, dus ik ga ervan uit dat u graag als eerste wilt ingaan. Ja, maar heel, heel kort, ik ben heel blij met deze vraag. Ik heb geantwoord daarnet hoe reguliere migratie zou moeten uitzien als we reguliere migratie hebben. Maar gezien het aantal werklozen in onze afstammelingen van migranten in tweede en derde generatie, gezien ook de enorme problemen van integratie die we hebben, zou ik pleiten voor een luwte, ook van reguliere migratie. Dus ik ben blij dat die vraag gesteld werd. Is er nog iemand anders die er iets wilt aan toevoegen? We hebben hier al heel veel, kort samengevat was de vraag eigenlijk, we hebben hier al heel veel nieuwkomers die nog altijd niet aan het werk zijn. Kunnen we daar misschien extra op inzetten om die eerst aan het werk te krijgen, vooraleer we... het is niet altijd simpel om migratie tegen te houden, maar dat was concreet samengevat. Ik heb uw beleidsdocument over inburgering gelezen en dat ging... Zeer goed en interessant. Hè? ja, sorry, ik kan het soms niet laten. maar dat concentreert op werk, op taal en op... Onderwijs. En op onderwijs. Dat zijn de materiële aspecten. Mm-hmm. Veel moeilijker zijn de immateriële aspecten. Meneer Argardus heeft er al iets over gezegd. We kennen de commentaar van Ayaan Hirsi Ali daarover. Dat is allemaal zeer interessant en zeer belangrijk. Het zijn
Ik noem dat de drie M's. Mores, meisjes en messen. Dat zijn de drie aspecten van de sociale codes van de nieuwkomers die moeten aangepakt worden. En die kunnen niet aangepakt worden door een politiek van werk of school of onderwijs. Het probleem is dat de sociale code de grootste struikelsteen is. En dat is het immateriële ervan. Mm-hmm. En ik geloof, ik heb weinig vertrouwen in de mogelijkheid van onze maatschappij, gelijk die er nu is, met de slappe juridische instrumenten die we hebben en met de uitgebreide tegemoetkoming dat we daar verandering in kunnen brengen. Daarvoor hebben we een ander paradigma nodig, denk ik. Ik ben al blij dat u het woord wereldvreemde rechters niet hebt uitgesproken, maar bon. Oké, om dit thema af te sluiten en over te gaan naar het volgende en ook het laatste, hebben we weer een filmpje. Vlaanderen is een gastvrij land. Ons burgerschap staat open voor nieuwkomers. We nodigen elke nieuwkomer uit om Vlaming tussen de Vlamingen te worden. Vlaanderen heeft mijn wonden verzorgd en mij de kans gegeven om een nieuw leven uit te bouwen. Die kansen heb ik ook met beide handen gegrepen. Ik zal altijd dankbaar blijven voor de kansen die ik hier krijg. De kansen die ik in mijn geboorteland niet krijg. Het Vlaams burgerschap is een verhaal van rechten en plichten. Vlaming worden betekent kiezen voor het Nederlands. De eerste stap is de taal leren. Dat is namelijk de eerste stap om met de mensen van je nieuw land en hun cultuur in contact te komen. Dan kan je studeren, werken, je kan vrienden maken. Je kan zelf beginnen bijdragen aan een land dat ondertussen ook het jouwe is geworden. Vlaming worden is ook kiezen voor onze Vlaamse waarden. Het is precies daarom dat ik voor Vlaanderen gekozen heb. Omdat ik hier als vrije vrouw verder kan leven. Omdat ik hier kennis kan verwerven. Omdat ik hier vrij op straat kan stappen. Kan gaan werken, kansen grijpen. Een deel uitmaken van een groter geheel, van een grote samenleving dat gebaseerd is op de waarden van de verlichting. Inburgering betekent niet dat elke nieuwkomer zijn identiteit moet achterlaten aan de grens. Als nieuwkomer moet je eigen verleden niet helemaal opgeven in Vlaanderen. Ik vind wel dat je uit je gemeenschap moet durven stappen, oversteken, kennis maken met Vlaanderen. Zo is het mij ook gelukt om mijn weg in Vlaanderen te vinden. Wie de kansen grijpt, kan het verschoppen. Dat bewijzen duizenden nieuwe Vlamingen elke dag. Vlaanderen is geweldig. Ik geniet enorm van wat ik in Vlaanderen ontdek. Wij moeten samen bouwen aan een mooie toekomst. Voor Vlaanderen, voor vooruitgang. Zo maken we van migratie een positief verhaal. Ja, we zijn dus bij het laatste deel beland, integratie en inburgering. Natuurlijk, integratie is een heel ruim begrip. Het is een vlak die verschillende ladingen dekt. En we moeten ook wel vaststellen en durven vaststellen dat er aan het begrip van integratie ook wel heel veel verschillende invullingen wordt gegeven. En ik kijk nu in eerste instantie naar u, meneer Elgardus. Waar gaat volgens u integratie over? Gaat het over de zelfredzaamheid van de nieuwkomer? Gaat het over assimilatie? Gaat het over gemeenschapsvorming? Hoe moeten we eigenlijk integratie zien van de nieuwkomer? Alle drie. Ik onderscheid altijd drie dimensies van integratie. De eerste noem ik sociaal-economisch. Hij is een bepaalde herkomstgroep in het vlak van werkzaamheidsgraad, werkloosheid, opleiding, inkomen, gezondheid, criminaliteit, incarceratiegraad. Een groot, sterk verschil van de bevolking in haar geheel of niet. Ja, als we dat bekijken voor een aantal herkomstgroepen is dat zeer problematisch, dat weten we. Mm-hmm. Ten tweede is sociale integratie. Heeft men ook wel eens vrienden buiten de eigen herkomstgroep? Huurt men buiten de eigen herkomstgroep? Zit men in verenigingsleven met mensen van buiten de eigen herkomstgroep?
Voelt men zich verbonden met het land? Voelt men zich verbonden met België of Vlaanderen? Dat soort dingen. En dat zit ook niet goed. En dat zit erger dan slecht eigenlijk. Want de situatie die we daar meemaken is er een van wederzijdse vervreemding. Vooral in verband met de moslims. Als men het onderscheid moslim, niet-moslim maakt in enquêtes en men heeft vragen zoals hoe staat men tegenover de ander, dan ziet men dat 7 op de 10 aan elke kant zich bedreigd voelt door de overzijde. 5 op de 10 aan elke kant zegt, ja, onze levenswijzen zijn niet compatibel. Die zijn onverzoenbaar. Wij kunnen niet samenleven. Dus dat is een dramatisch gegeven. En ten derde is er, maar daar verwees je al na, de culturele dimensies. Nu ben ik geen voorstander van het begrip assimilatie, want dat veronderstelt dat ze op alles moeten eens zijn met ons. Ja, wij zijn het onder elkaar ook niet eens. Hè? Dus, en ik zit hier toch. Hè? Dus... dus dat is precies de kracht van ons samenlevingsmodel, dat mogelijk is, dat we het met elkaar oneens kunnen zijn, ook over zeer fundamentele dingen, hè, over dingen die het leven raken. Hè. Men kan mensen hebben aan de ene kant die vinden dat als euthanasie niet mogelijk is, dat men de individuele waardigheid kwetst, en aan de andere kant mensen die vinden dat euthanasie, dat kan absoluut niet, dat is de manier om meest van al menselijke waardigheid te kwetsen, en toch hebben we leren samenleven met die verschillen. En ik zou zeggen, als we spreken over culturele integratie, gaat het toch vooral over die secularisering. Leren leven met een seculiere samenleving, dat is het. En daar hebben we pech gehad. Toen de migranten kwamen, een stommiteit, want te denken of je nu Polen en Italianen binnenhaalt of Turken en Marokkanen, dat is hetzelfde. Ja, dat is niet hetzelfde en dat leren we, dat niet hetzelfde is. En dan, in de jaren 80 dacht ik dat ook. Was ik het eens met kardinaal Daneels, die zei, die gaan dezelfde weg op als de christenen. Die gaan hun religie privatiseren, die gaan naar waardeveralgemening gaan, minder normvast worden enzovoort. Ja, het omgekeerde is gebeurd. Mm-hmm. En het omgekeerde is gebeurd. Ik denk dat het heel belangrijk is van dat te zien. Er zijn 2 dingen over de integratie die we niet mogen vergeten. Het omgekeerde is niet gebeurd, een disseclarisering eigenlijk, uit reactie op wat hier gebeurde. Die beweging heeft zich ingezet in de moslimwereld in de jaren 50, 60 van de vorige eeuw en is overgewaaid naar Europa. Dat is geen reactie op de situatie hier, dat is een gevolg van ontwikkelingen in de moslimwereld. 1. 2, als we kijken dan naar de moslims hier, die hebben die opvattingen op het vlak van gendergelijkheid, homoseksualiteit en dergelijke, die mijlenver van deze van onze bevolking af liggen, maar die ook mijlenver af liggen van degene in de moslimlanden. Dus er is al een mate van integratie geweest. De moslims die hier zitten, het merendeel, moesten die naar Afghanistan gaan. Ja, ik denk dat de lokale Unia zou zeggen dat ze te progressief zijn. Dus, ik denk dat we dat ook moeten beseffen. We boeken succes. Ze geraken in onze cultuur, maar natuurlijk in grote mate onvoldoende ja. Volgens onze normen. En dat is het probleem. En hoe zien jullie, u of eventueel iemand anders, eigenlijk de verantwoordelijkheid en de verdeling van de verantwoordelijkheden? Misschien mevrouw Van San? Of... Ja, mooi brug. Een mooie brug, hè, naar u. Ik zit hier eigenlijk al. Ja, maar ik had een afspraak gemaakt met professor Van San, maar ik zocht al vroeger een bruggetje om haar ook nu al aan het woord te laten. Ik vond dit een fantastische brug, dus ik dacht, nu gaat ze naar mij komen. Maar dat... En voilà. Dus ik eiste het op. Voilà. U wil mij iets vragen over radicalisering, neem ik aan. Nee, voorafgaandelijk wou ik eigenlijk ook nog zeggen van de verantwoordelijkheid van integratie. Dus wij als overheid, en ik kan alleen spreken over de Vlaamse overheid in het kader van aanbieden van inburgering en dergelijke meer, ook integratie doen wij heel veel. Maar ziet u daar ook nog een verantwoordelijkheid van de nieuwkomer zelf? Want ik vind het soms een beetje te veel inrichtingsverkeer. En dat eigenlijk te weinig kadert en past in ons verhaal van rechten en plichten. En dan ga ik over naar deradicalisering, mevrouw Van Stappen. Ja, nee, niet. Ik wil het... ik zag een hele mooie brug met wat Markel Gardus vertelde over de verschillende vormen van integratie en wat dat heeft, wat dat betekent voor radicalisering. Ik ga het onderwerp toch claimen. Want ik heb daar onderzoek naar gedaan. Kijk, het probleem is met radicalisering dat debat enorm vervuild is. Er zijn heel veel mensen die daar allerlei meningen over ventileren. Sociale media is daar ook heel erg debet aan. En die allerlei stellingnames hebben over dat fenomeen, terwijl dat vaak mensen zijn die daar helemaal geen verstand van hebben. Het
onderwerp integratie wordt ook heel vaak naar voren gehaald als we het hebben over radicalisering. Mm. Het zouden mensen zijn die maar in beperkte mate geïntegreerd zijn. Nu heb ik daar onderzoek naar gedaan. Ja, een heel... Sorry dat ik u onderbreek. Ja. En ik ga uw onderzoek nu uitleggen, want het is uw onderzoek en u mag dat vooral doen, maar ik heb me er ook wel eventjes in verdiept. En een van de meest opvallende conclusies vond ik dat u zei van hoe beter dat die jongeren die naar Syrië vertrekken in België zijn opgegroeid, geïntegreerd zijn, hoe groter de kans op radicalisering. Nou ja, met terugwerkende kracht, want wij zijn inderdaad zoveel jaren verder nu. Dat was een onderzoek van 2014. Ik zit nu zoveel jaren verder. Heb ik natuurlijk veel meer casus. In het begin was dat druppelsgewijs. En dat zijn eigenlijk dat deze stelling blijft overeind. Het zijn eigenlijk stuk voor stuk jongeren die heel erg goed geïntegreerd waren in de samenleving. Laten we niet vergeten, het was tweede, derde, vaak derde generatie. Ja, absoluut. De ouders van die jongeren waren hier geboren. Of bekeerlingen, denk ik. Ja, ook heel veel bekeerlingen. Dus de integratie van de jongeren was heel erg sterk. Een ander stereotyp beeld wat heel vaak heerst, is dat het jongeren zijn die geen kans hebben gekregen in deze samenleving. Mm-hmm. Dat het jongeren zijn uit armoedegezinnen. Nou, als we iets weten, is dat er geen verband is tussen armoede en radicalisering, want anders zouden de meest arme landen ter wereld de meeste terroristen leven. En we weten dat dat niet het geval is. Dat is waar. Maar wat is het dan wel? Wat is het dan wel? Wat maakt dan dat deze jongeren, een 17-jarige jongen die naar Syrië vertrekt en die bereid is zichzelf daar op te offeren voor de jihad, die hier in deze samenleving opgegroeid is, die hier alle kansen mee gekregen, hoe komt dat? Wat ik toch gemerkt heb, en ik moet mijn woorden echt wikken en wegen, hoor, want radicalisering is zo'n complex begrip, is dat er toch heel vaak jongeren zijn die een criminele achtergrond hebben gehad. En die dan op een gegeven moment een soort, het licht zien. En op zoek gaan naar een soort van vergeving. En die vinden in de islam en die ook vinden in vertrek naar Syrië. Mm-hmm. En nu zijn er duizenden voorbeelden te noemen van jongeren waarbij dat niet geldt. Hè. Jongeren die gewoon een hele goede opleiding hebben gehad en die toch geradicaliseerd zijn en toch naar Syrië vertrokken zijn. Er is bijvoorbeeld een groot verschil tussen de Afghanistan-hangers en de Syrië-hangers. Dat was een hele andere groep. Dus het is een heel complex probleem, maar het is heel verkeerd om daar de termen integratie, armoede op te plakken, als zouden dat de basisoorzaken zijn van radicalisering. Maar nu zijn we eigenlijk al terechtgekomen bij het stukje van het debat over het aanvaarden van onze norm en waarden. Mm-hmm. En eigenlijk, ja, wat u eigenlijk aanhaalt, het voorbeeld, is eigenlijk het echt... Ja, het neigen naar het extremisme en radicalisering omwille van het afstoten en niet willen aanvaarden van onze gemeenschappelijke waarden en normen. Excuseer. U weet dat misschien of u weet dat misschien niet, maar ik heb als minister van Inburgering een onderzoek laten uitvoeren bij 5 grote herkomstgroepen in Vlaanderen. Dat was Samenleving Universiteit, was de eerste keer dat dat gebeurde. En die resultaten waren toch wel opmerkelijk in die zin. Dat waren herkomstgroepen, mensen met Congolese roots, Turkse, Marokkaanse, Poolse en Roemeense. En dat waren de 5 groepen die we onderzocht hebben. En dat zij toch nog een zeer andere visie en beeld hebben op bijvoorbeeld de aanvaarding van de holibiseksualiteit, de gelijkheid tussen man en vrouw, de scheiding tussen kerk en staat. En dat was echt wel heel indrukwekkend, die cijfers. We gaan er nu op doorgaan, ook met onze administratie en dergelijke meer. We gaan er verder mee aan de slag. Maar dat creëert natuurlijk wel een spanningsveld. En de vraag is natuurlijk van... Het is absoluut de bedoeling, ik hoop dat we het daar allemaal over eens zijn, wie naar Vlaanderen komt en een toekomst in Vlaanderen wilt uitbouwen, dat je dat toch op zijn minst één gemeenschappelijke sokkel moet hebben, namelijk een gedeelde normen- en waardepakket. Maar hoe kunnen we dat eigenlijk met dat spanningsveld, want onderzoek, en niet alleen dat van mij, voor alle duidelijkheid, wijst dat ook altijd uit. En hoe kunnen we daarmee omgaan en er toch voor zorgen dat iedereen die in Vlaanderen wil komen leven en een toekomst uitbouwen, die normen en waarden ook wel onderschrijft. Wilt u daar ook iets? Mevrouw Van San, u mag eerst, want u bent nog niet zo heel veel aan het woord geweest. En dan meneer Klikke. Nee. En dan kan u zich aansluiten. Ja. Ik wou even 2 bedenkingen naar voren brengen. Ik denk dat wij in Europa, en uiteraard ook in Vlaanderen, veel te bescheiden zijn. En dat wij veel sterker assertief zouden moeten zijn wat onze Europese gemeenschappelijke waarden betreft. Die staan in het verdrag van
Lissabon. Ja. Maar het is onvoorstelbaar dat wij dat niet inzien en dat wij dat niet voldoende overbrengen. Onder andere bij de nieuwkomers en zo. Wij zouden dus veel sterker daar moeten de klemtoon op leggen. En dan is er een tweede bedenking die ik wil maken. Ik hoorde net dat Vlaanderen een zeer gastvrij land is. Let u op, dames en heren, ik ben betrokken geweest bij Europees onderzoek in verschillende landen. Binnenlandse bevolking, zowel als migranten, zijn, en dat is een vrij universele karakteristiek van een mens, zijn sterk in-group oriented, zijn sterk op zichzelf, voelen zich goed wanneer zij omringd zijn met mensen op wie ze gelijken, die dezelfde religie hebben, dezelfde taal spreken enzovoort. Vandaar dat zal het focus naar de steden. En dat geldt dus. Dus als wij over integratie spreken, dan moeten wij inderdaad ook een grote inspanning doen om de Vlaamse bevolking open te stellen voor migranten en in veel sterkere mate natuurlijk de migranten dwingen te integreren. Er is geen kwestie dat zij, als zij naar hier komen met waarden, patronen die een aanpassing waren aan de agrarische cultuurfase, dat zij hier in de moderniteit daarmee voort kunnen. Dat kan niet. En wij zijn veel te bescheiden opnieuw om hen dat duidelijk te maken. Er kan geen kwestie van zijn, absoluut. En verschillende sprekers hebben dat reeds gezegd, maar wij moeten daar duidelijk assertief zijn. En er zijn grenzen die niet te overschrijden zijn. Absoluut. Absoluut eens met u en misschien eventjes kort voor de zaal. Dus de assertiviteit die de Antwerpenaren hebben, moet uitgedragen worden door alle leden van de N-VA. Af en toe. Misschien eventjes nog een kort nog over die normen en waarden, want ik vind dat wel heel belangrijk. Mevrouw Van Sant, wil u nog inpikken op wat... Ik viel een beetje over de zin dwingend te integreren. Dat lijkt mij dus een hele lastige. Ik denk dat je... Dwingend of verplicht? Of? Ik denk dat je migranten, gemeenschappen, zoveel mogelijk moet ondersteunen om te integreren. Maar het moet eigenlijk van binnenuit komen. Je kan bepaalde normen en waarden niet opleggen. Mensen moeten zelf tot het besef komen. Hè. Er zijn mooie voorbeelden hier in de zaal vanuit de migrantengemeenschappen, als ik het moet zeggen, die voor emancipatie van de vrouw ijveren. Dat moet van binnen. Dat is een beweging van onderop. Ik ben niet zo overtuigd dat je van bovenaf alles kan opleggen. Ik vind dat een hele lastige. Wat houdt dat eigenlijk verband met het onderzoek dat u gevoerd hebt naar die zelforganisaties, onder andere in Nederland, en de rol die zij kunnen spelen bij migratie, wat u net gezegd heeft? Ja, organisaties kunnen daar een belangrijke... Het is heel moeilijk om vanuit de... Je zou dat natuurlijk willen, dat is natuurlijk het meest wenselijke, dat je alles kan opleggen en dat je alles kan sturen. Maar de samenleving is iets ingewikkelder dan dat, lijkt me. Maar Mark Ergouters is het niet met me eens. Hij wil gewoon tussenkomen. Ik weet niet of dat het niet eens is. Grotendeels. Hè. Ik denk inderdaad, hè, ik volg dat argument, je kan dat niet opleggen, integratie. Je kan waarden en normen niet opleggen. Hè. Dat ondergraaft precies waarden en normen. Wat je wel kunt doen, is negatieve invloeden uitsluiten. Hè, die invloeden uitsluiten die tegen het aanvaarden van die normen ingaan. En dat doen we onvoldoende. Dat doen we onvoldoende op de manier waarop Rob Kriket al zei. Want we verdedigen onze eigen waarden onvoldoende en onvoldoende duidelijk. Hè, ik ben absoluut geen sympathisant verre van Thierry Baudet. Maar met zijn oikofobie, hè, dat begrip van Roger Scruton, heeft hij een argument. Er zijn vele krachten in deze samenleving die eigenlijk onze verworvenheden voorstellen als een soort historische verantwoordelijkheid. Verantwoordelijk zijn dan voor het feit dat het in een aantal andere landen slecht gaat. Dus dat moet weg. We hebben in onze grondwet, daar staat nog altijd dat artikel van niemand mag verplicht worden een eredienst bij te wonen. Dat was om mensen die het katholicisme wouden verlaten te verdedigen. Ja, ze moeten niet naar de moskee gaan. Hè. Ze moeten voorschriften volgen. Dus we kunnen dat minstens aanpassen, want niemand mag verplicht worden de voorschriften aan te... Dat werd ook al gezegd. Hè. We moeten de mensen die geloofsafvallig willen worden in die gemeenschap beter ondersteunen. We moeten daarvoor een grond in de grondwet zetten. Buitenlandse financiering.
Dat is ook iets dat moet aangepakt worden. Ja, dus er zijn zoveel... En dat was het punt wat ik wou aanvullen. Inderdaad, je kunt mensen niet verplichten van een bepaalde overtuiging aan te nemen of te omhelzen, maar je kan wel alle invloeden die verhinderen dat mensen dat doen, die kan je wel tegengaan, vind ik. Meneer... Ik zag dat meneer Gelij ook nog wou tussenkomen. Mag ik u misschien, want ik krijg er al 5 minuten teken dat we dit moeten afronden. Ziet u eigenlijk in het uitdragen van onze normen en waarden misschien ook een rol weggelegd voor de religieuze leiders, als ik ze zo mag noemen? Of u mag gewoon tussenkomen dat u zelf wou. Ik dacht een bruggetje te kunnen maken. Maar... Ik heb altijd een probleem met die normen en waarden. Wat zijn die normen en waarden van Europa? Ik heb dat van buiten geleerd. Hè. Het gaat over de islam. Hè. Het gaat niet over de Chinezen of de Filipijnen. Daar gaat het niet over. Ja, het gaat over de islam. Nee, het gaat over onze normen en waarden. Sterke godsdienst, zeer overtuigd, krachtige traditie, een mannelijke antropologie, dat heb ik ook gelezen, zeer sterke families en een hard optreden. Tegenover een Europa dat zijn natiegevoel ontmoedigt, dat de tradities... ridiculiseert. Een huwelijksmoraal dat teruggekeerd is tot de vrije liefde van de anarchisten van de 19e eeuw. Vrij en zonder voorwaarden. Ik hoor hier gemor, maar... Religie... het concept deugd en het concept religie dat op zolder in een doos zit. Mm-hmm. En dan vraag ik me af, wat zijn dan die Europese waarden? Ja, en wat dan meestal voorkomt? Tolerantie. Ja? En bepaalde gelijkheden. Scheiding van macht. Scheiding tussen kerk en staat, gelijkheid tussen man en vrouw, aanvaarding van... Als dat de waarden zijn van de beschermde... Noemen we er maar een paar, hè? Ik geloof niet in het integratiedebat. En niet in de pogingen van integratie. Waarom niet? Als er weinig zijn, dan zullen ze zich aanpassen. Omdat er te veel zijn. Als er met velen zijn, dan passen ze zich niet aan. Oké, en nu moeten we echt overgaan tot de laatste publieksvraag. Want anders word ik echt buiten gezet, denk ik. Er zou nog een derde vraag zijn, maar ik weet niet... Ja. Ik ben Maus van Ollebeke van de N-VA Leuven. Ik hoop dat u mij verstaat. En mijn vraag gaat meer over het bepamperen eigenlijk van de migranten, wat door de linkerzijde. En u kent het dan, het recht op het onverdoofd slachten, wat dat was. Het recht ook om de eigen inheemse taal te spreken op de speelplaats. Ik kan u toch ook verzekeren, in een ver verleden dan wel, dat ik ooit als kind naar Wallonië ben gestuurd voor een Frans taalbad. Ik kan u verzekeren, hadden wij daar dan een woord Vlaams gesproken op de speelplaats, waren wij onherroepelijk terug naar onze ouders gestuurd. Maar mijn concrete vraag naar het panel is gewoon van het bepamperen van de migranten. Gaat dat de integratie bevorderen of dit de integratie ondermijnen? Dank u. Niet vechten voor de microfoon. Wie wil er beginnen? Niemand? Wilt u, meneer, klikken? Ja, ik wil toch iets naar voren brengen over de migranten. U moet zich goed realiseren, wanneer die mensen naar hier komen, zij zich in een zeer kwetsbare positie bevinden. Zij moeten een nieuwe taal leren, zij moeten inderdaad ingepast worden in een ander soort samenleving. En gezien de etnocentrische reactie van de meerderheidsbevolking, hebben zij de neiging vaak om zich... Ja, nee, dat is een realiteit. We hebben service gedaan in tal van landen in Europa, gefinancierd via de Europese Commissie. En dat blijkt de algemene tendens te zijn. Men moet dat niet onderschatten. En dus het is heel begrijpelijk dat immigranten zich terugvallen op hun eigen groep, bescherming zoeken. En je krijgt dus een dubbel effect. Dus wij moeten dat proberen doorbreken door inderdaad open te staan voor die mensen en assertief inderdaad onze waarden naar voren brengen en niet doen alsof niet aan dat culturele relativisme doen dat alles hetzelfde is en gelijkwaardig is. Dat is niet juist. Maar dat is een formidabele hypocrisie van te denken dat
waarden die komen uit het agrarische tijdvak hier vandaag aangepast zijn. Dat is totaal fout en dat willen die mensen zelf ook niet. Migranten die de kans hebben om te kiezen, willen integreren. Ze zijn zich daar heel goed van bewust. Dat is althans wat uit onze surveys blijkt. Maar wij helpen ze niet altijd voldoende. En wij zijn inderdaad niet altijd zeer trots op onze Europese gemeenschappelijke waarden, die wel heel goed beschreven zijn en gebaseerd zijn op de verlichting, die toch een paar honderd jaar bestaan nu. Maar we vergeten ook dat de aanpassing van onze samenleving aan de nieuwe moderne tijd honderden jaren heeft gevraagd. Hè? En ik heb nog in mijn loopbaan, in het begin van mijn loopbaan, ben ik nog geconfronteerd geweest in Vlaanderen met de traditionele manier van denken. Het heeft vele decennia, zo niet honderden jaren geduurd, alvorens wij toe waren aan de waarden van aan de veralgemeende invoering van de waarden van de verlichting. Maar ik denk dat de vraag eigenlijk ook gericht was, maar ik kan mij vergissen in mout, maar kort samengevat, van integratie, oké, moeten we doen, is een tweerichtingsverkeer, niet alleen van de overheid, daar zijn we het over eens, denk ik, dat ook de mensen, de nieuwkomer die naar Vlaanderen komt, dat die ook wel een inspanning moet doen. Maar dat de vraag eigenlijk vooral ging over de uitzonderingen die gevraagd worden. Bijvoorbeeld, het moet toch wel mogelijk zijn om Nederlands, of niet-Nederlands, excuseer, uw thuistaal te spreken op de speelplaats. Het moet toch wel mogelijk zijn om uw kind thuis te houden op het suikerfeest. Het moet toch wel mogelijk zijn om de eerste schooldag niet te laten starten op 1 september, omdat het toevallig suikerfeest is. En dat bevordert de integratie ook niet. En dan bedoel ik het vanuit de ontvangende samenleving. Ik denk dat daar de vraag eigenlijk kort samengevat op neerkwam. Goed samengevat? Voilà. Dus dat was eigenlijk de vraag. Van in hoeverre moeten we er eigenlijk mee gaan? En is dat eigenlijk wel een goed idee? Dat wij die uitzonderingen eigenlijk altijd maar toestaan. En bijvoorbeeld spreken van de thuistaal op de speelplaats. 1 september, wat bij ons toch al heel lang de traditie is, dat het de eerste schooldag is, tenzij dat het in een weekend valt, het onverdoofd slachten en dergelijke meer. Hoe ver moeten we daarin gaan? Ja, ik denk, die discussie is natuurlijk een heel moeilijke. Ja, dat is absoluut. En goed. En ik denk dat we moeten vanuitgaan dat we de problemen van samenleven hebben onderschat door mensen binnen te halen met een heel andere cultuur dan de onze. We hebben dat schromelijk onderschat en gedurende vele jaren hebben we vele fouten gemaakt. Het was een fantastisch idee van de zorg voor die moslims over te laten aan Saudi-Arabië, wat we gedaan hebben gedurende vele jaren. Saudi-Arabië tussen 1985 en 2005 heeft 85 miljard dollar geïnvesteerd in Europa in het vormen van moslims, hè? Volgens hun normen. Goed. Dus we zitten dan met een probleem. En ik denk dat er geen algemene... Ik vind toch niet. Ik ben niet in staat om een algemene lijn te vinden die op al die vragen een antwoord geeft. Ik denk een aantal van die vragen zijn praktische vragen en moeten we gewoon nagaan. Hè, helpt het de groei van kinderen om in de kleuterklas nog hun eigen taal te spreken of is het beter van onmiddellijk in te zetten op Nederlands? Dat is voor mij geen principiële kwestie, daar zit geen waardeoordeel achter. Ik wil gewoon het wetenschappelijk meest onderbouwde antwoord daarop kennen. En Kees Schuiten, Nederlandse socioloog en rechtsgeleerde, heeft dat onderscheid gemaakt. Hij zegt, ja, als je een groep binnenbrengt in een samenleving, dan zijn er drie soorten normen. Dat zijn degenen die onproblematisch zijn, dat zijn praktische problemen. Halal eten in een school, waarom niet? Hè? Dan zijn er anderzijds dingen die zeker niet kunnen. Wij gaan geen creationisme onderwijzen, wij gaan geen ongelijkheid tussen mannen en vrouwen toelaten enzovoort. En dan daartussen is een grote zone waar we ook een beetje geduld zullen moeten hebben. Dus ik vind niet het pamperen of het heel streng optreden, we zullen beide moeten doen. Op sommige vlakken zullen we heel streng moeten zijn en op andere vlakken zullen we misschien nog meer moeten doen dan we nu doen. Dus. Oké. Ja, dank u wel. Helaas, dames en heren, de tijd zit erop. Ook, ik veronderstel dat we dit nog wel eens kunnen overdoen, want het was zeer interessant. Ik dank u allemaal voor uw aanwezigheid en voor uw zeer interessante en geapprecieerde bijdrage. Dank u wel.